Maar treien nieuwe highcare hospicebedden is de zorg in de laatste levensfase in Noordoost-Friesland letterlijk een stuk dichterbij. We gaan het eerst relatief kleinschalig realiseren. Ik denk zelf ook dat hospicezorg niet in grootschaligheid kan. Dus als die behoefte toeneemt en we zien echt dat er echt meer behoefte aan is, dan gaan we op termijn mogelijk uitbreiden. Daar zie ik wel kansen voor. Maar laten we eerst maar eens dit realiseren en kijken hoe dat gaat. Want we weten wel, ook vanuit de ervaring van andere hospices, dat de vraag ook wel wat kan wisselen. Dat je soms helemaal leeg staat en dat je soms wachtlijsten hebt. Hospice Noorderlicht in Kolm, waar toen ze de morgen iepen het terug de betenkers van de namen van het hospice. Wethouder Elisabeth Vellinga en dokter Martijn Vaas. Voor Vaas wordt het haar nieuwe werkplek. Elk mens verdient een waardig einde en dat vind ik heel belangrijk. Heb ik eigenlijk vanaf het begin dat ik dokter werd, vond ik dat het allerbelangrijkste. Dat je mensen kunt helpen bij het laatste stukje om toch zo goed mogelijk kwaliteit van leven te geven. Dat kan je hier bieden. Je kunt mensen nog een mooi stukje geven, nog de gezelligheid, maar ook de mooie dingen nog laten genieten en te kunnen helpen waar je nog iets kunt betekenen. En inderdaad, het maakt niet uit wat voor iemand je hebt, wat die gelooft. Je kunt iemand bijstaan. Soms ernaast, soms erbij, soms het handje vasthouden en soms gewoon geruststellend zijn. Maar 9 medewerkers die nog deels meedraaien in Mekkema Staten en maar liefst 8 vrijwilligers wordt het hospice van nieuwe weken uitdraaiende houden. Detty Pool is een van die vrijwilligers. Ik ben van huis uit verpleegkundige, maar ik ben inmiddels met pensioen. En in mijn werk hing je eigenlijk nooit geen goede tijd voor de meesten. En nu dacht ik als vrijwilliger in het hospice, nou heb ik de tijd. Nou kan ik echt aandacht besteden aan de meesten wat ze willen. En het is iets wat u allegeer ook komt, hè. Dus, en je hebt net een generale repetitie. Het moet in één keer goed, zeg ik dan. Dus, en ik denk dat je als vrijwilliger daar best wel een bijdrage aan leveren kan.